Hoi allemaal, mijn naam is Paula en leuk dat je kijkt naar een nieuwe boeien. Het is warm in Limburg, het is ontzettend heet, het wordt vandaag 35 graden. Ik ga vandaag naar Maastricht en daar hebben ze me beloofd dat ik iets kan doen. Waardoor ik lekker een beetje verkoeling kan opzoeken en ook nog een beetje cultuur kan opsnuiven. Dit is de Sint-Pietersberg. Achter mij ligt Fort Sint-Pieter. En wat wij gaan doen is we gaan eens kijken wat hier onder de grond ligt. Want er zit een heel gangenstelsel door de mens gemaakt voor de mergel. We gaan de koelte in. Nou, ik krijg er 2 van deze lampjes mee. 2 voor de zekerheid. Mocht er eentje uitgaan, dat we toch nog licht hebben. En die tochten door de grot worden dus aangeboden door Maastricht Underground. Dus echt Maastricht, maar dan ondergrond. Nou jongens, en hier is dan de ingang. Dus hier gaan we naar binnen. En dit is mijn gids voor vandaag. Dit is Paul. En die gaat ons rondleiden. Dit was het laatste daglicht wat we nu meekrijgen, denk ik. Dus vanaf nu gaan we vertrouwen op Paul en op de lampjes. Oh, kijk. Oh, je kan echt helemaal vol. Het is inderdaad echt heerlijk koel. Zo'n dag als vandaag is het echt wel heel erg lekker. 11 graden. 11 graden altijd, hè? Altijd. Zomer, winter, dag en nacht. Als je hier in de winter binnenkomt, denk je, oh lekker, ik doe mijn jas open. Lekker warm. Als je in de zomer binnenkomt, ja, dan voelt het koud. Je ziet hier op het rode puntje waar we op dit moment zijn, zie je 2 gangen. En als je dan om je heen gaat kijken, zijn er daar 2, zijn er hier 2. Is er daar nog 1, daar nog 1 en daar nog 1. Dus ik moet heel dicht bij Paul in de buurt blijven, want anders ben ik zo meteen echt hartstikke. Overal om je heen valt al wat te zien. Waar je ook kijkt, of het nu gewoon inkervingen zijn van mensen die hier geweest zijn. Of een burgemeester die bang was om te verdwalen. Mooie tekeningen. Hier is bijvoorbeeld, loop je er eentje voorbij. En nu gaan we naar een tekening die wel, die wel bijzonder is. En dat is wel jouw favoriet, hè Paul? Een van mijn favorieten. Ja. Eén van Mosasaurus. Mosasaurus. We gaan hem zien. En hier om het hoekje komt hij aan. De Mosasaurus. En waarom staat hij hier nu op de muur getekend, Paul? Want wat doet de Mosasaurus hier? Zo'n 70 miljoen jaar geleden was hier een hele grote zee. Een subtropische binnenzee. En het grootste dier wat hier leefde was de Mosasaurus. Tenminste, zo heette die toen natuurlijk nog niet, want niemand kon hem een naam geven. Die beesten leefden hier, gingen hier ook dood. En al die botten en andere restanten, dat is eigenlijk deze steen geworden. Het meeste is kapot, zo nu en dan wordt er wat groters gevonden. Zo ook in 1770. Nou, tegenwoordig weten we dat het 1778 was, maar goed. Toen vonden ze hier in dit stelsel een enorme kaak van 1,5 meter lang, grote tanden en schedelresten. En ze hebben dat gebracht naar meneer Hofman. Dat was een dokter van het leven en die was daar heel erg in geïnteresseerd en die had ook een hele fossiele collectie aangelegd. Die heeft dat ding gekocht van die blokbrekers en die heeft gezegd, jongens, dit is ofwel een krokodil ofwel een walvis geweest. Want hij was gevonden in 1770 en toen bepaalde de Bijbel nog hoe de wereld eruit zag. Ja. Maar 40 jaar nadat hij gevonden is, kreeg een Franse geleerde dat ding onder ogen, meneer Cuvier. En die zei, dat is geen krokodil geweest, ook geen walvis geweest. Hij zei eigenlijk nog een meest op een hagedisachtige, een saurus in het Latijn. Hij is gevonden bij de Maas, dus we noemen hem Mosasaurus. En, zei meneer Cuvier, dit dier is uitgestorven. Ja. En dat was heel bijzonder, want dat was nog nooit eerder gezegd. Vandaar dus dat deze vondst hier eigenlijk de aanzet heeft gegeven tot het ontwikkelen van de evolutietheorie. Die later, in 1859, door Charles Darwin is uitgewerkt en op papier gezet. In dat relief zie je ook fossieletjes zitten. Hè? Je hoeft niet naar het Natuurhistorisch Museum. Kijk, je kan ze hier ook zien. Dit zijn allemaal stukjes schelp. Even hier bij je staan. Laag op laag opgestapeld, miljoenen jaren lang. En zo is er dus eigenlijk allemaal fossiel materiaal. Hier zie je ook stukjes koraal in zitten. Ja. Ja, je moet even voorstellen. 10 meter kalk hierboven, Aha. 70 meter kalk hieronder. 70 meter. En die krijtzee liep van Ierland tot aan de Oekraïne. Denk daar maar even over na, het is gewoon een ongelooflijke dode boel hier. Ja. Als je dit ding wil zien, de originele schedel, dan moet je naar Parijs. Want daar ligt hij? Ja, hij is gevonden in 1778. Nou, een paar jaren later, 1794, waren de Fransen hier. En die hebben hem meegenomen.
Want wij waren toen een stukje van Frankrijk, dus ze zeiden ja, dat is van ons. En hij ligt daar nu nog steeds in het Natuurhistorisch Museum. We krijgen hem niet terug. Wat we wel terug hebben gekregen zijn 2 gipsen afgietsels. En 1 daarvan ligt hier in Maastricht in het Natuurhistorisch Museum. Er zit hier niet alleen kalksteen, dode dieren, maar ook dit, vuursteen. En vuursteen is een van de hardste stenen die er is. Dus de gereedschappen gingen kapot op deze laag en dat noemden ze de vloeklaag. Nou jongens, wat jullie nu gaan zien, het Eureka momentje. Oh, en daar komt hij al. Licht aan het einde van de tunnel. Nou jongens, mijn oprechte excuses, want ik hoor net dat ik jullie heb voorgelogen toen ik zei dat we naar de berg gingen, naar de grotten. Paul gaat even uitleggen waarom. Precies, het is één grote volksslakkerij hier. Ja. Het is geen berg, het is geen mergel, het zijn geen grotten. Want een grot is door de natuur gemaakt. Dit is een groeve of een mijn. Mergel mag maar 65% kalk bevatten. Dus het is geen mergel, het is kalksteen. En de berg is geen berg, want hij is plat van boven. Het was vroeger een plateau. Aan 2 kanten hebben rivieren hun dalen uitgesleten. En de bult die ertussenin is blijven staan, dat noemen we de berg. Ik ben echt flabbergasted. Ik vond het prachtig om te zien. Het is echt zeker een aanrader. Of het nu regent of dat nu 30 graden is. In de grot is het, of ja, het zijn geen grotten, maar ik noem het even grotten voor de duidelijkheid. Is het gewoon altijd lekker 11 graden. Ik sta niet snel met mijn mond vol tanden, maar ik vond het echt prachtig. Dus zeker een keer een kijkje waard. Ook lekker in de zomervakantie. Als de mussen van het dak vallen, ga gewoon lekker cool die grotten in. Doe even een duimpje omhoog als je het een leuke video vond. En vergeet niet te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum. En hoop ik jullie volgende keer weer terug te zien bij een nieuwe boeien. Doei!